gisteren? Ja, mijn ook. Nee, dat weet ik ook gewoon. 2! It was here! It was here! Dat zo? Ja. Ja, anders mag ik kiezen waar. Anders kan ik er meer bovenop leggen. Laatste point die mag kiezen. No, actually. Mulligan seems like just too much work. Pak er 3 nieuwe. 5. Misschien per ongeluk kan Awesome. Awesome. Thank you. Succes! Yes, jij ook. Inconfigured. We don't talk about food now. Ja, die mag weg. Yes. You feel the croissant. Cracking knuckles, cracking elbows. Ik ben snel speeltje van. Oh, hij kreeg de feestje in mijn beurt, dus hij mag een feestje halen. Ah, I see the joke. And can I do something with this? No. When you play and banish this item, remove Nee, dus nog een beetje knabbelen. As we go. Assist van 1, hè? Ja. Als je al bent, als je iets aan hebt, Shots of cute. Some up his man. Jesus, COVID lady. ja, ik ben responsable. Can I have some so I can Your boss. We were here till 2 in the morning last night. 1 en stop. Ja. We still almost 3 o'clock. I don't know because I saw it. This one is basic, so I request it. One. Whoa. Yes. You have to find the number. It's a game. You can use that all You day. cannot read. You can use it all day. Yeah. Sit down, sign up for it. Dan gaat deze verspelen. Ik heb fight op die in de That's why I was twee. like, oh, the thing with the honey. Drie. Speel ik Hypnotize? Sure.
You already want to be You already want to even if I destroy your yeah, sure, whatever. Okay, the Maleficent was okay with the horns, but how is this Elsa? It's the purple Elsa. It's She's a in there, and she has dizziness attacks in her crown. Oh, when she was running away from all the people that were trying to kill her. So you're a victim also. Oh nee, dat gaat het wel. We're gonna ink. Sneezy. Hoeveel kaarten? 0. Dat is het probleem. Ja, dan ga ik toch spelen. Life is closed For 2. Merlin? When you play this character, you play the top card of your deck. You like it? Look at it. Tell me about it. So it's Elsa. Oh, it's great. Okay. Nope, wrong card. Voor 1 speel ik Jasmine. Dan mag ik 1 in de distance. En dan kan andere speel ik choose the character of mine. And the next one. The big one, like what you. And I'm gonna question this one as well. But goes like that. Not like Big four. It's a big four. 4! 4/4. Fucking scepter. Ja, 3 damage, dus 1. Ja. Komt goed. Ik kan sowieso schoppen voor tafel. Doe dat, doe dat. Kan ook schieten. Ja. Pak ik even mijn boog aan. Midden. Oh. Nou, zo tijdens het spel is het oh, ik kan hem in. Play Minnie Mouse. Basement. Yeah. You're gonna probably do something with my I'm going to quest for 5. charge. En moet wel andersom dan, hè? Dan schiet je op jezelf. Don't be shy. This is a great song. When I was a kid, I used to Yeah, press the nice. wheel. I used to do it all the time. So my friends would like me. En dan speel je For meer. free. Besides, if I understand Logisch. each opponent chooses to discard a card, and I can draw a card. Nice. Okay. Big ink and for 3. Wat doen die? For 5. Als een quest, dan geef ik een opposing character min 4 en een andere character plus Whenever 4. one of your challenges you want to try to make a card. Dat wordt een ding, dus dat ga ik niet doen. Ik speel deze. Schip. Oh. Quest. Die krijgt min 3. Die krijgt min 3 attack, deze krijgt plus 4. Of min 4 attack, deze krijgt plus 4.
doe je heel veel als je geen Ja. kaarten hebt. Als ik geen RP's had, had je gewoon door die vriend gewonnen. Ja, Dat is wel... Dat die vriend RP's weet, dat wist ik niet eens. Dat zag ik opeens van, oh. in dit format is hij heel goed. Ja, in een format waar mensen heel snel op weinig kaarten komen, is hij heel erg goed. Ja. Het is een standaard. In Constructed vind ik hem nog niet. Ja, klopt. Maar in dit format voelt hem wel. Roadkill. Scar was wel mooi. 2 kaartjes killen. Ja, Hercules deed veel damage. En de Queen was de finisher. Jij moest zeg maar al je goede kaarten inkennen. ja, klopt. That happens though. Misschien had ik niet moeten inkennen, had ik andere kaarten. Dan speel je niks. Ik stond al op 12. Ik stond al op 12 terwijl je op 4 stond. Ja. Could be both. Oh, sorry. Kut is. Ja, mijn man is aan het kaarten, dus ik kwam bij die klant. Jij gaat beginnen? Die staat er overeind. Oké. Always, it's always on your side. Ga je ook. I'm not killing anything. Iets maar. I think this. I really enjoyed it. Dat is de keuze altijd, hè? Moeilijk. Je had de kaart pakken, maar dan die kaart discarden. Always wanted to spank your girl's costume. Oh, dat denk ik deze. Yes. I was looking at the cards and I was like, what's the matter? I thought I was going to come in and answer this thing. Dacht ik al. Ja. Want als je dat vraagt, dan speel je waarschijnlijk hem het uit. Nou, je Daarom liep ik tenminste. Voor de rest, dat is dan weer fijn dat ik geen
Vind ik wel handig. Dit is This is the go. Yes, I never played the game. I'm just learning now. It's really nice. Very difficult. Maybe the basics are easy, but To see the board the right way is taking a long time in my brain to see what everyone else is playing against people who are dit inderdaad 5 cent. yeah. Dat is namelijk hetzelfde. Ja, toen dat hij jaar feel my level I'm ja, wij doen aan 1 keer per jaar doen we daar het leukste mee. Dat kan ik helaas niet zeggen. It's in similar like in the same kind of sort of game. now I'm learning it's not Kaarten, ja, ja. every time I lose the board Ja, ik had voor de onderdruk had ik al this part's alive and I'm like but I'm finally Snickers kost €1. Best. Dan koos ik 2 kaarten. 1 draai, 1 gaat. Really? De Olo zal er niet voor. Ga je dan nog? Ga gedaan hoor. Vriend. I'm gonna install. No? My choice? Was hij naar de Queen, hè? Ja. don't listen to me, I don't know what I'm doing. I'm one brain cell away from being retarded. Please don't listen to me. Nee. Nee, Red Bull. Nee, Soort van. Nou, hij wil weten wat het is. Ik discard deze. Ja. dat is een energy. Ik moet even nadenken. Energy. Energy. Dat cafeïne. Yes, there. Ja, het is cafeïne. Dit is van Red Bull. Sure. Ja, de energy drink. Oké. Ja, dus een energy drink. Dat vind ik heel onvaak van dat soort. Het is geen bier. Maanden meer over. Ik kan nog inken, maar dat wil ik niet. My turn? Dus dan gaan deze questen. Die. En die dan. 2 damage. Ja. Was hem? Ja. So you keep selling. So that's why I lost 100 rating in Dark Treat everyone with respect. I did. No matter what. I did. You know, you try to blow your brains out. It's coming back. Your turn. Not it. Thank you. She probably just melted. No. I still prefer this over something. If she wanted to go, welcome to the weekend, how can I help you? He's like, ah! Miracle. Got any guns? I sure like guns. You want to see my drill? Quest. Did you have Esther as we got a bunch of rolls in before we post them online. We know you're trying to collect it because it's easy to sell. Also, you have who's the other player that you're on the field for? Yes, have you seen what I did? I trust you. Yeah. I got Als je weg mist, wil ik wel inpakken hoor. question. Leuk man. Wel hopen haar ook zo aan. En doe dat even nadenken. Is dat zo de mail foto? Nou, ik hoop. Ben ik Dirk? Ik
Derek, Shush, shush. can you please Shush, put your shush. inkwell face down? Once she knows that I'm done using it. It's my turn, right? It is, yeah. You already passed the turn, so please. I'm sorry. I think this one I need to save for a long time. So Yeah. This is what I will say. I got rid of two big things. yeah. I'm trying to speed up at this point. Now, if you would have seen me inking low stuff, but I inked two huge things, that's what you would use it for. Yeah. Okay. I'm probably going to regret those two. And then I'm gonna play. This is just for random. Ja, dat staat er weer een kaart allemaal op. Meow. Snubby. Cruella has evasive. Your turn. But realistically, you turn sleepy, realistically. If you want to take Cody out, realistically, you probably won't kill sleepy. Again? Why? You attack him, Yeah. he's going to get marked too. Yeah. Let's just say you fight. There's no reason for me to attack him. Dat had ik ook wel gewild. Gaat meteen dood, maar helaas. Dat is niet hoe het werkt. Now the people can play all that. Je hebt een grote voorsprong. Ik ben benieuwd wat ik daar nou uit kan doen. Ja. Oh nee, this is our Second game. I see. This is awesome. Oh, great. I love this card. It's great. It's one minute. Spannend. Dat was één weer te laat. Nee. Ja, degene die begint, die wint meestal. Ja, dat merk klopt. ik. Ik denk dat ik nu de shark ben. Dat zullen we zien. Ga hoog, ja. Kan mij ook laten beginnen, maak je het echt zelf echt zo moeilijk. Nee, doe maar niet. Ik vind die kleine dobbelstenen fijn. Van die slingsen, zie je dat wel? Vast wel. Anders kunnen ze je bestellen. Of je kan het zelf bestellen. Het zijn gewoon mini dobbelsteentjes. Ja? Dit is een beetje te klein. Ik wil eigenlijk dobbelstenen met nummers. Ja, precies. Van deze, zeg maar. Oh, zo. Gewoon echt met nummers. Ja, zo. Succes. Succes. Check, dat betekent eigenlijk van, je wilt wel mee, maar je wil niet betalen. Dus dat, Nou, die gaat weg. dus dan wil ik gewoon even gewoon iedereen gezet vaak zeker zijn doen. En dan gewoon minimale bed iets, zodat je gewoon mee doet. Zeg maar als een kaartje hebt. En dan altijd de kaarten over You feel the queen out of the en dan hij zou daarvan iets meer inzetten en dan Yeah, ja, so, dan heb je al but this one has four. word je meegaan.
Stu. Yeah, so she has 3. Ja, ik had het was van jou geweest. Ja. Baloo, van Grote Beer. Grote bier. Baloo is de andere. Ja, dit is Prince. Little Jonas denk ik. Ja, voor mij ligt hij dan net op bed, bijna slapen gaat hij mee. Xing. Wat doet hij dus dan? 2 damage. En meteen kaart. Oh, ik dacht die karakters. Nee, sorry. nee, Ja, Xing en dan. Ja, nee, snap ik. Wacht. What is he now? I thought so. What is When she's played, I return a creature to my hand, or I banish her, or return the CC, unless you hit her, kill her. Kan ready to character aanhalen. This character may be so. Dat mag niet nu al aanvallen. Nee, die. Oh. Ik kan een lid bij deze op Car Markets. Ik hoop dat je Wat is dat? Ik hem Nee, nee, ja. Dan zijn we in nog wat mensen. Je moet hem wel accepteren nog. Ja, dat weet ik of jij puntjes krijgt, je moet het hem zelf krijgen. Discard Ja, 2 ik ga er cards zitten and over, maar we hebben zoveel sale dat het echt niet. Ik ga maar zeggen. Really? You did not have to do Nee, that. dat is over 2000. Mentally, I had to. Probably should have, but I had to mentally do Dus that. ja, 100 per week gehad, maar 3 damage. Yeah, I can imagine that your turn. I get 2 cards in hand. Kind of neat. Like I said, I kind of need it, but that's the right play. My friend says I would never do that bad things. Everybody can turn back. een limited stats. Well, I played a blue fairy. With this one on the quest to 7. Why is it It's probably blue. Ja, maar de meeste spelers hier dat met Yeah, whenever What did you want me to do? Nothing sure? Nog eentje. Dat is niet waar. Dat Wat gevaarlijk. Ik heb één hobby, dus ik kon je ook niet op je plek gezet. Ja, ja, dat kom maar uit. Mijn hobby is ook. Zo lief. Ja, ik vind lokale. Choose Elsa. Ja, I can play Elsa. ja, ik was ook al You know how to play her, and I can stack zouden bij jullie zijn something.
mensen heel van het diep gaan, de hype af van nieuwe kaarten en zo, als het bij ook nog. Dat is een big boy. Zie je wel staan, dat is precies een starter met staan. Ja, dus Dat zijn 60 dat is ook kaarten. wel heel lekker uit. This one has die basic dan. Je hoeft niet gelijk in het toernooi te gaan spelen of achter de hype alle nieuwe kaarten aan, want het is gewoon op die manier een gewoon spelletje. Dat is voor Operation Ligt er wel een beetje aan inderdaad, ja, maar Magic is ontzettend. Draw a card, hè? En het leuke hier was het heel hapbaar. Want deze rood, wie er maar zijn, dan een heel spelletje. Nou, Magic is heel erg handig. Dit is inderdaad wel. Ja, bij James heb ik het al. Heel veel partners van, vrouwen, kinderen. Dat is niet helemaal, ja, dat is alleen een investering. Stefano speelt heel vergeten over. Als jij er ook mee eens bent. Die kwam allemaal kort, ja. Jullie hebben nog wel binnen te wachten. Ja, Voor Ik pak, als in ik pak deze. Oh, je had 7 verloren, ja. Ja, nee, ik had 8. Oh, 8 zo. Was het 7? Het kost 7, oké. Ik ben hier iets minder. Ja, precies. Voor het moet je dat Oh ja. er staat ook wel een pen in. Dus één. ja, een draaien stoel en dan meer. Ja, dat is echt gewoon wie begint wint, basically. Als, ja. Ik ben meer control, voor mij is het vooral, ik ben meer control deck en ik win wel met Hercules en met die draw ik veel kaarten. Maar als ik niet begin, dan kan jij al, jij stond al op 9, jij stond op 18 terwijl ik op 2 stond volgend jaar. Ja, en Scar is gewoon de control kaart. Close, man. Dat is goed deck. Mag je het deck zien? Ja, mag ik het als ik nog beter niet. Ik ga waarschijnlijk wel eentje uit. Maar we horen heel vaak dat het heel erg. Je hebt beide games iets. Ja, ze moeten iets maar. Nee, dat kreeg ik meteen in mijn zin. Ik heb die andere kaarten nodig. Gewoon hier gewoon doorgaan afsluiten. Ah, dat was een leuk potje. Ik vond het wel even. Ja, was wel mooi. Ik had een beetje midgame dat ik dacht van, nou, dat komt nog wel. En toen Daarna was het klaar. Nou, ik weet niet of deze goed is. ja, hij is niet slecht, maar niet echt. Meer, ik heb natuurlijk geen andere. Ik heb geen andere 5 doen. Jij had, ik had volgens mij 1 misplay gemaakt. Hè? Toen zei je nog van, nou, als je dan had ik niet moeten aanvallen volgens mij. Van de quest denk ik. Wat was het? Wanneer was het? Ik weet het niet meer of het dit potje was of die. Ja, vorige gewonnen, dus. Maar ik wacht even. Nou ja, ja. Ik kan me niet herinneren, moet ik zeggen. Ja, ik vond het leuke game. Wel leuke games. Rob, 2-1 voor mij. Sorry? 2-1 voor mij.